Hallo, wij zijn Major van Kortrijk. Ik ben Gust en ik speel gitaar. En ik ben Niels en ik speel ook gitaar en doe backings in Major. Ik ben Basiel en ik speel bas en zing. En ik ben Ernest en ik speel drum. Weet, we gaan eigenlijk onze drie lievelingsalbums tellen. Ik heb twee albums die sowieso vaststaan. En dat is ten eerste de Reconstruction Side van The Weaker Dance. Dat is ongeveer mijn all-time favorite album. Dan heb ik ook Elsie van The Horrible Crows. En The Horrible Crows is een projectje van de zanger van Gaslight Anthem. Dat zijn eigenlijk twee albums die onveranderlijk vaststaan als mijn twee lievelingsalbums. Dan heb ik als derde album nog een album waar ik gewoon momenteel heel into ben. Wat dat kan variëren. En momenteel is dat The Lack Long After van Pianos Become The Teeth. Het is een fantastisch album. Van mij mijn drie favoriete albums. Op één staat sowieso voor mij Souvlaki van de befaamde shoegaze band Slowdive. Ja, fantastisch album. Tweede plaats dan The Queen Is Dead van de Smiths. En als derde album heb ik Everything Between Pain and a Wall van Grandview gekozen. Dat is een iets onbekendere emo band uit Amerika, maar ja, echt voor mij een van de mooiste emo albums dat er op dit moment is. Mijn drie favoriete albums zijn Floral Green van Title Fight, Only by the Night van Kings of Leon en All We Love We Leave Behind van Converge. Mijn drie favoriete albums zijn Station van Russian Circles, Winter Forever van Sea Haven en zoals Niels al zei, Everything Between Paint and a Wall van Grandview. Heel mooi album.